even nodded, Maki. Ay, may baro! How you love it? You serious attack you? Oh my. Look at this. Say, Kani, may baro. Come. Kani. You can do this, bro. Come. Don't pa kami tara. Kani! Don't get full of Let's down, may baro! Kom here. Take care of them. Pakiti lang, di ko sa'yo ng tupok. Kom here, als je kan. I believe in you, bro. Kom. Kan man huku? Ja, dat kan goed. Kijk, wat op, lekker zo. Ah? Wat zie je? Kan worry. Oké, bro. Misschien nog beter pool. Zeg niet aan je, ik heb het niet water dran. Ik krijg klontjes. Ay, let's say, Kani, may baro. God, sa wari, Kani. Kani, may baro. Ik kan. Ako yan ang stak brick laat. Kijk, die spoeg het kasama ko. En wat spoeg? Oké, kom. Kom. Spoeg met het gavial. Ik voel ik moet zombie op. Als je niet een fan van mij... Van mijn mond heeft. Ik wil een poel vaak gewoon. Ga die poel nu. Die spoeg is gejaagd nu. Gangi. Kom, Milas. Je oor aan gooi. Je weier. Ik krijg warm. All in the mind. It's all in the mind, bro. You can do this. Halit na po. Ah. Ay, buti ka bangan. Ja,